Hoi allemaal, ik ga jullie vandaag laten zien hoe je een klavertje vier maakt. Ik gebruik deze kleur. Om het klavertje vier te maken heb je een haaknaald nodig en 17 elastiekjes. Je maakt het klavertje vier op je haaknaald. Om te beginnen pak je 1 elastiekje en die doe je 3 keer om je haaknaald. En dan zie je 3 lusjes. Dat doe je nog een keer. En dan zie je 6 lusjes op je haaknaald. Dan pak je 2 elastiekjes en die hou je strak. Zo. Dan pak je die 6 elastiekjes en dan schuif je ze eroverheen. Zodat die 6 elastiekjes op deze 2 elastiekjes komen. Deze wil niet meewerken. Dan deze 3 nog. Dan zie je dat de 6 lusjes op je 2 elastiekjes zitten. Dan schuif je deze door. En dan doe je die andere ook op je haaknaald. Zo. En hier moet je er 4 van maken. Ik doe er nog eentje voor en dan ga ik hem versnellen. Dus je pakt weer 1 elastiekje. En die doe je weer 3 keer om je haaknaald. En dan zie je weer 3 lusjes. Ik schuif deze even door, dan heb ik meer ruimte. Dan pak ik weer een elastiekje en die doe ik weer 3 keer om mijn haaknaald. Pak ik weer 2 elastiekjes. Hou de spanning erop. En ik schuif deze 3 lusjes, ik bedoel 6 lusjes, er ook weer op. Nu zie je dat ik 2 blaadjes heb. De volgende 2 ga ik versnellen. Nu heb je nog 1 elastiekje over en die gebruik je als lusje, zodat die 4 blaadjes bij elkaar komen en dat het een klavertje 4 wordt. Je kan het ook met 2 elastiekjes doen, dan krijg je 2 lusjes, maar ik doe het nou even met 1 lusje voor. Dus je houdt deze strak, dit ene elastiekje, en dan haal je al die blaadjes. Die haal je overheen, over de haak. Zodat die 4 blaadjes hier zo opkomen. Dat is de tweede. Ik haal deze meteen ook even naar voren. Dat is de derde en de laatste. Wat je nu moet doen is deze naar achteren schuiven en dan die aan je vinger zit, die moet je er ook op doen. Dan, net zaten ze een beetje zo, dan moet je ze naast elkaar doen. Pak je dat achterste lusje en die doe je er overheen. En dan trek je hem aan. Dan is je klavertje 4 af. Ik hoop dat het bij jou ook gelukt is. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer. Doei!